Pop Heroes Unplugged, dus Hans, Henk en mijzelf, gaan op tour volgend jaar, als het goed is. En Mars is zeg maar een steady voorprogramma in de Randstad sowieso. Are you ready? Are you ready? Het programma is een aantal jaren geleden is begonnen met Gerry Schouten bij RTW. En RTW is natuurlijk een lokaal station, maar met een regionale uitstraling. Mijn vader had voor mijn jongere broertje een klein drumstelletje gekocht. Dus die had verwacht dan wel dat mijn broertje zou gaan drummen. Maar ik was degene die het echt graag, tenminste, echt wel heeft doorgezet. Want we hebben de drumschool Kleuver altijd eigenlijk aan huis gehad. Dus zolang ik weet hadden we al drummers aan huis. En dat werd dan op een gegeven moment wel groter. En waren er ook meer drumleraren die er over de vloer kwamen. Want we hadden dan een gezamenlijke keuken. En daar kwam iedereen dan ook langs. En mijn vader bakte dan ijsjes voor iedereen. Dus we leerden iedereen ook kennen. En het waren ook niet eens alleen drummers, maar gewoon al muzikanten. En ik weet ook altijd, het was altijd muziek. Ik vind het heerlijkste eigenlijk als ik met optredens helemaal bij wijze van spreken doorweekt van het podium afkomen, dat ik gewoon het gevoel heb dat ik heb gewerkt. Nou, bij Slagen van Kampen hoef je dan niet, dat is echt een en al. Ik kon daar ook lekker hebben met. Vanmiddag kom ik vanuit het kantoor, wandel ik het museum in. En dan is er een, ik ga zijn naam nog niet noemen, maar dat gaan jullie lezen eerdaags. Een wereldberoemde radio-dj uit Amerika is gewoon over. En die wandelt dan in het museum Rockart binnen. En dat is dan een radiomaker vanuit Amerika, vandaan eind jaren 60, jaren 70. Heeft gewoon alle grootte der aarde aan zijn tafel gehad, in zijn studio gehad. En die komt helemaal kwijlend. Ben je bewust, kwam niet naar Rockart toe. Er is maar één plek waar het thuis hoort, en dat is Den Haag. Nou ja, kijk, laat ik het gewoon heel eerlijk zeggen, dat kan ik hier ook wel zeggen. Als ik 31 december, eind dit jaar, niet weet waar Rockart zich gaat vestigen in Den Haag, is het voor mij klaar. Muziekblad Eclipse, hadden ze voor de 200ste uitgave 200 muzikanten gevraagd hun persoonlijke voorkeur voor muziek ter berde te brengen, hè, dus een keuze te maken. En dan bleek dus dat groep 1850 als derde keuze eruit kwam. En toen belde dat blad op van, mogen we dat nummer Paradise Now op een verzamel-cd zetten? In een oplage van 40.000. Fantastisch. En het inmiddels zijn het er 45 geworden, heb ik gehoord. Dan zag ik een bandje in Groningen. En dat was een studentenbandje. En dat was met Lou de Vries
op zang en het had een blazerssectie. En die jongens die deden een hele lekkere muziek, vond ik, van Georgie Fame. Een beetje zo, een beetje dat kroenerig jazz, ja, half jazz, ja, jazz rock. Ja, ja, precies. Op een bepaald moment vroegen ze mij als drummer, ik deed dat heel graag. In Solution, met die blazerssectie en die zanger, vond weer een soort proces plaats, een hele schifting. Met uiteindelijk een kern van 4 mensen. En ook die carrière ging duizelingwekkend snel. Er was toen ook, denk ik, een veel meer een vruchtbare bodem voor bands. Just a lazy morning. We let our rings on for. We really can't be bothered. Don't leave me on the road. Flow like rain together. And really worked it out. Will we ever be done? Op een bepaald moment komt Peter Hollesteller erbij. Ja. Dat was voor ons als band goed. Wij heetten toen De Vlek. Ja. We kregen daardoor meer werk, want hij werkte bij een artiestenbureau. Okay. Dus dat was ook leuk. Ja. En langzaam, dat ging over naar, hij kreeg verkering met Jody. Het voorlopersbandje van de Cashmere was de Hashi Band. Daar hebben we een beetje op gedaan, liedjes geschreven. En het werd ineens een hit. Ja. Ja, ja. Later werd het klein beetje bekend als zijnde de zanger Peter Hollesteller en Jody. Die dan, ja. Maar het was echt een band toenertijd. Die band met mij erbij heeft ongeveer 1,5 jaar, 2 jaar bestaan. Ja, 2018 was een heel bijzonder jaar voor mij, muzikaal gezien. Ik heb veel op veel plekken op mogen treden. Ik heb me muzikaal in wat dingen mogen mengen. You want to make me happy and fill my heart with your hands and hear my plea. Celebrate my baby back to me. Nieuwe CD-box. In juli is die uitgekomen. Hoe is die ontvangen? Ik ben lang blij dat die er is. Ik bedoel, er is toch bijna geen één platenmaatschappij die dat aandurft. Ik bedoel, ze weten mij nooit te plaatsen, omdat ik nog nooit één ding hetzelfde heb gedaan. De ene CD verschilt totaal weer van de ander. De ene misdruk naar de tweede, bij wijze van spreken. Nee, maar dat vind ik het leuke ervan, dat gewoon dat je 40, 45 en zo, moeten ze ook allemaal één kant op kijken. En, ik ben blij dat ik dat niet hoef te doen. Dat je gewoon om je heen kunt kijken. En er zijn natuurlijk wel bands gezeten, Focus, Brainbox, Hunters. Maar ze zijn toch allemaal Johnny de Cellrockers. Ja. Tijd van de Skyrockers, hè. Ik heb nog van de week nog contact gehad met Wanda, de Frettes. Ja, heb ik nog plaatjes meegemaakt en zo, vroeger. Ja. En Joyce Aubrey natuurlijk. Ja. En Joyce is natuurlijk overleden. Maar Wanda, die zat ergens in L.A. geloof ik. En die vertelde me dat ze de gitaar van de vader en zo. Dat soort dingen vind ik nou interessant. En daar zou ik best wel weer een cd over willen maken, bij wijze van spreken. Wat ga je in de toekomst qua cd doen? Nee,
Ja, daar ben ik al druk mee bezig. In een of ander klein dorpje naast Purmerend. En die jongen die heeft een studio, gewoon puur voor zijn lol. Die was vroeger scheepsbouwer. Zelfs, ik geloof voor die Trump nog in de weer geweest of zo. Ja, maar Trump en Sea. Maar in ieder geval, hij had die studio. Ik had er eigenlijk helemaal geen zin meer in. Maar op een of andere manier komt Jan in gesprek met de Sena Guitar Awards met Ed van Zijl. Dat is de label manager of eigenaar van Pro Folk Records, waar we al 10, 15 jaar mee proberen. Die probeert al 15 jaar een cd met mij te maken. Nou, is er nu van gekomen. Met die verstanden dat het dan in dat studiootje zou kunnen, waar gewoon nog leuke mensen rondlopen. Samen met het Rock Art Museum en de activiteiten op boulevard van Kijkduin geven eigenlijk een totaal beeld van de historie van Den Haag. Ja, de Rock History Tour. 2,5 jaar geleden ontsproten aan het brein van Marcello en Els. En dat is een kunstenaarsduo en die heeft een art gallery. En het belang was van het idee dat we Den Haag op de kaart gingen brengen met een tour. Een tour die langs alle plekken van Den Haag gaat, die er in de jaren 60 een beetje toe doen. Jaren 60 natuurlijk de jaren van Den Haag. Den Haag popstad nummer 1. Ik speelde eerst in After Tea, wat een afsplitsing was van T-Set. En toen ben ik dus gevraagd, heb je zin om naar... Ik speelde wel eens op platen trouwens van de T-Set al daarvoor. Heb je zin om mee te gaan naar Amerika? Hè? Dus ik zat in After Tea en dat is een heel verhaal, maar dat ga ik, dus ik zal het kort houden. En ik heb toen de beslissing genomen, ik ga dat doen, ik ga mee. Dus we zijn daar naartoe geweest, in 6 weken lang. En dat was dat is een bijzondere ervaring. Het is een ervaring, als je zo jong bent, dan realiseer je dat niet zo. Maar het is wel heel apart geweest. We hebben daarna natuurlijk ook verschillende tournees gemaakt door Turkije. We zijn op tournee geweest met Mungo Jerry. Dat kan ik me ook heel goed herinneren nog. In dezelfde bus reden we dan van het in Marseille, gingen we naar Frankrijk. In 1982 ben ik via Jan Vermeulen, de broer van Hans. Die speelde bij Rob de Nijs in zijn band. En toen ben ik gevraagd. En toen ben ik dus in bij Rob gaan spelen. Ik ging nog een liedje zingen, ik nam een plaatje op. Ik kwam op de tv en het bleek geen flop, maar toch. Reisde langs de steden, meisjes vielen flauw. Moet ik je zeggen dat het heel snel aan je voorbij gaat. Ja. Want je maakt dat mee, je staat op podium, want ik ben ook nog solistisch bezig geweest. In de tussentijd, na Exception, met Lou van Rees nog op pad geweest. Echt groot werk, allemaal 100.000 man en 30.000, noem maar op. En
Nou, dat was ook een gouden tijd natuurlijk. Ja, en dat zijn leuke dingen, maar er waren niet altijd leuke dingen natuurlijk. Ja. En nu hebben wij een te gekke band, Shadow Hair. She can't sneak and I'm thinking I'm sleeping, yo. Better at the back door. I handed her a suitcase, told her don't come back no more. She turned out she was leaving and she looked out straight at me. Said, if you think I can't find me another man, honey, you must be crazy. I said, do it. You got a real good idea, honey, better get to it. But the place you may stain has become the place you ain't. And everything in your suitcase except your wig had powder. Zing je zelf nog wel eens? Nou, in de badkamer en zo. En af en toe eens een keer, als we ergens zijn voor de grap, een keer dingedong. Want het schijnt dat niemand meer weet dat we veel mooiere nummers nog hebben gemaakt. Nou ja, dit heeft gewonnen, maar we hebben LP's gemaakt en we hebben echt mooie dingen gedaan. En daar heeft niemand het meer over, maar dat kan ook niet na 43 jaar. Ik denk dat dat ook wel een beetje begrijpelijk moet zijn. Maar dingedong leeft nog steeds. Out of sight, out of reach, but never out of heart. Did we ever, ever give enough? Did we ever, ever love enough? Ja, jongen, de RTW swingt vanavond gewoon. Ja. Dat is één keer per jaar en dan is het hier een groot feest. En probeer ik altijd even bij te zijn. Ja, opeens toen werd ik gevraagd voor die commercials van Lidl natuurlijk. Ja, dan weet je wel wat er gebeurt. Dat viel nogal in de smaak. En ja, dan krijg je ineens weer een hele hoop aanvragen voor optredens. Ja, en er komt bij dat ik dus volgend jaar, vier ik mijn 50 jaar jubileum, zit ik 50 jaar in het vak. Nou, daar moet ook weer het een en ander aan werk voor verzet worden. Kortom, het is een druk jaar geweest. 2019, ja, 50 jaar jubileum. Ik bedoel, gaan we wat leuke dingen doen. Kom met een nieuw album, sowieso. En waarschijnlijk ook nog wat een groot concert. Dus... En dan in aansluiting daarop in 2020 een theatertour. Dus nou ja, we hebben wel iets om naar uit te kijken gewoon. Ons alle twee natuurlijk heel anders, omdat wij alle twee uit een band kwamen. En toen gingen we ineens optreden met een band. En dat was voor alle twee was dat wennen, weet je wel. Ik weet dat de allereerste keer dat we met een band onder ons arm kwamen en daar een bandje in moesten doen en dan moesten zingen. Ja, dat was, we konden niet improviseren, weet je wel. Dus dat was eventjes wennen, even moeilijk. I got you, babe. Vorige week heb ik een liedje geschreven voor mijn kleinkind.
En ik had al daarvoor een liedje voor mijn zus, die toen was overleden, alweer in 2014 geschreven. En daarna, toen ik dat liedje voor mijn zus heb gemaakt, heb ik ook een liedje voor mijn kinderen geschreven. Dat heb ik al jaren willen doen, nooit kunnen doen, want ik zat op slot. Maar toen, na dat liedje van mijn zus, ging dat weer. Eerlijk gezegd kan dit liedje gewoon door iedereen gezongen worden als die kinderen hebben ook. Of voor een moeder die in verwachting is, die een kind verwacht, of een vader. You're my blessing, you're my life. I will teach you how to survive in a world of love and hate. You'll be strong, won't be afraid. You're my blessing, you're my pride until the day. One sunny day, some time ago, when you were born, little did I know how you changed my life. How you changed my life. In 1960 begon Rudy van den Berg met zijn zangcarrière onder de artiestennaam Richie Clark in de groep de Ricochets, waar ook Robbie van Leeuwen in speelde. Een van de hoogtepunten van de band was het vooroptreden tijdens het legendarische concert van de Rolling Stones in het Kurhaus in 1964. Kort daarop maakte de band een doorstart als The Motions. De band zou uitgroeien tot een van de populairste beatgroepen van de jaren 60. Eind 1965 scoorden ze hun eerste grote hit, Wasted Words, wat derde kwam in de top 40. Dezelfde positie bereikte ook Why Don't You Take It. In 1966 begon Rudy Bennett aan een solocarrière. Ook met succes, want How Can We Hang On To A Dream behaalde de vijfde plaats. Nou ja, ik moet zeggen dat je eigenlijk, het gaat allemaal natuurlijk heel snel voorbij. En je leeft in een soort van hoes van, je weet allemaal niet wat er allemaal om je heen gebeurt. En dan later, dan als je dan weer eens terugkijkt, en vooral met die dingen die weer uitkomen, dan denk je, nou ja, want jezus, ik hoor dan nummers, als ik dat opzet, dan denk ik, hè, dat ken ik helemaal niet meer, maar dat heb ik dan zelf gezongen. Dat moet je dan weer helemaal even na, oh ja, nou weet ik het weer. En waar het opgenomen is, weet ik dan niet meer. Ze hebben heel erg de best gedaan bij Universal. Het klinkt Mark, fantastisch, vind Mark ik. Ransje, Mark, ja. En ook de verpakking is fantastisch, vind ik. Er zitten dingen in dat wat je vroeger eigenlijk had met LP's. Het zijn eigenlijk kleine LP'tjes gemaakt. Hè? Dat is echt heel erg goed geworden, vind ik. Ja, we brengen natuurlijk 2 maart in de Vorstin onze allernieuwste live DVD-CD uit. Ja. En dat is een heel te gekke CD geworden, ja. DVD geworden. En daarna gaan we een hele grote clubtour doen. Ja. En we hopen natuurlijk dat het een uitstekende reactie erop volgt. Alleen onze grote maestro Nipi Noy hebben we vorig jaar afscheid van genomen vanwege het feit dat 2,5 uur met Masada op de percussie is een zenuwslopend en natuurlijk ook een lichamelijk conditioneel iets wat we hem ook niet willen aandoen meer op zijn leeftijd. Ja. Maar het is natuurlijk heel fijn geweest om hem 40 jaar mee te maken. Wij oefenden zaterdags bij die man, die had een muziekzaak, dat was
Kwik in de Hobbemastraat. En toen kwam hij een keer binnen en hij zei, jongens, ik heb hier een zanger en die wil eens met jullie zingen. En we waren toen nog een beetje vetkuiven, rock and roll en zo. En dan komt er een jongen binnen in een houtje, stoutje jas met een paar rare gele schoenen. Ja. En ja, hallo, ik ben Hans van der Toren en ik wil graag zingen. Ja, dus hij gaat spelen en die jongen gaat zingen. En ja, gelijk bij iedereen, wat is dit, zo'n mooie stem. Dus wij zeiden, joh, wat kan je nog meer? Dus hij had 2 of 3 nummers had hij laten horen en die hebben we gauw ingestudeerd. Now you say you're lonely. You cry a long night through. We'll go on and cry, cry, cry me a river. I wanna hear you cry, cry me a river. I cry. Cried a river over you. Need part of mine. It's too handsome for all its time. This burning heart in me won't let me be. Maar het is heel divers. Het is van Pink Floyd Project tot bijvoorbeeld een nummer die ik met mijn zus gedaan heb. Northern Flame bijvoorbeeld. Hè. Dat is, vind ik zelf een heel mooi nummer. Dat heb ik met mijn zus gemaakt. En dat komt van een album Purified. Dat is nooit echt een succes geworden. Maar we hebben wel gedaan wat we zelf mooi vonden. Dat vind ik dan wel. En dan Panic Attack. Dat is een top 10 is geweest in Nederland dan in die tijd. Ik heb ook nog met Pictures samengewerkt. Ook iets gedaan. Ik heb in Duitsland iets gedaan. Shame on You. Met mensen die normaal gezien ook achter Michael Schenker staan. En de Scorpion staan. Die hebben mij geproduceerd. Nou, Royal Flush, When I Close My Eyes, Love is a Trial van Undercover met Dick Kemper, 2 werelden. Dat zijn voor de films van Tarzan met Phil Collins heb ik dat gedaan. En ik was de enige die met hem op een cd stond met mijn eigen taal. De rest deed hij zelf. Maar ik mocht op zijn cd staan met dit werk. Ik heb zoveel gedaan, wat moet je er nou opzetten? En alleen maar grote hits erop zetten vind ik ook niet leuk, maar het kwam er eigenlijk op aan dat ik heel veelzijdig ben. En dat ook wil zijn. En dat hoop ik dat dit album weergeeft. Het is allemaal heel melodieus. En echt een jaren 80 sound. Dus ik hoop dat heel veel mensen er blij mee zullen worden. Nou, de allergrootste dingen van Pink Floyd natuurlijk, die komen voorbij. Maar vooral een verhaallijn, wat andere tributebands niet hebben, wij wel. Wij vertellen ook het verhaal van Pink Floyd. Achter elk nummer zit een verhaal. Het is niet zo dat na elk nummer een verhaal verteld wordt. Maar het is wel belangrijk dat mensen meegenomen worden op reis door de tijd met Pink Floyd. Dus het is echt, we hebben een theatervoorstelling, dat is akoestisch. Daar zit je dus echt van het begin van Pink Floyd tot en met wat ze gedaan hebben. En we hebben elektrische shows en daar zit Durga McBroom in. Dat is een van de originele zangeressen van. En dat is natuurlijk, maar daar doen we alle grote elektrische stukken met alles erop in de raad. Dus dat is wel het is heel bijzonder. P.P., onze pianist, toetsenman, die kwam eigenlijk met het idee om... Want ik had natuurlijk al een band en dat waren de New Motion. En P.P. Die zei van we moeten eigenlijk gewoon weer theater in. Want dat is eigenlijk, er is zo'n grote markt voor de zeg maar de 40, 50-plussers. Dat, ja, daar moeten we gebruik van maken. People stop and staring. I can see their faces. Only the shadows of their eyes. I'm going where the sun keeps shining through the pouring rain. I
Baby.